Goedenavond, dames en heren. Wat ontzettend aardig van u en wat ontzettend fijn om jullie allemaal hier te zien. Mijn naam is Erik Robbejaar en ik mag jullie van harte welkom heten bij dit allereerste liveconcert in tijden in deze grote bezetting. Dames en heren, ze zijn er nog. Het Noord-Nederlands Orkest! Een kleine huishoudelijke mededeling. De avond wordt gefilmd en het wordt uitgezonden in de 3 noordelijke provincies en live gestreamd op het internationaal bezochte platform The Night Hotel. Dus vandaar al die camera's, mocht u zich dat afvragen. Goed, dames en heren, het orkest heeft jullie gemist. Ja, want het samen beleven van live gespeelde muziek, dat is en blijft gewoon een unieke belevenis. Jullie zien elkaar, jullie voelen, jullie horen elkaar. Jullie reactie komt hier aan. Zij merken dat, zij anticiperen daarop en dat voelt u weer en dat verandert de avond in een once-in-a-lifetime ervaring. En dat is de kracht van live muziek. Nou, onze speciale gast van vanavond, die snapt dat als geen ander. En gisteren heeft ze afscheid genomen na 20 jaar als programmeur klassiek van de Oostpoort. Dames en heren, Yvonne van den Berg. Ja, u mag zitten. Had u niet verwacht dit, denk ik? Nee, sorry. Ja. Wel leuk? Dan gaan we door. Yvonne, de afgelopen 20 jaar heb jij je echt ongelooflijk hard ingezet voor de klassieke muziek in Noord-Nederland en in het bijzonder in Groningen. Je hebt de beste en de mooiste wereldartiesten naar Groningen gehaald, orkesten, ensembles en je hebt het repertoire gekoesterd. Mede dankzij jou is Groningen een stad met een frisse en een levendige klassieke muziektraditie. En daarom zijn jij en Linda vanavond de eregasten van het Noord-Nederlands Orkest. Dankjewel, dames en heren, Yvonne van den Berg. En dan nu, dames en heren, hier zijn ze dan. Jullie Noord-Nederlands Orkest, onder leiding van Anthony Hermes. Dames en heren, welkom in de Oosterpoort, live, online, na 3,5 maand. Wij zijn heel gelukkig dat we weer voor u kunnen spelen. Fijn dat u er weer bent. Dank u wel.
De negende symfonie van Dvorak. Nou, dat is zo ongeveer het bekendste stuk aller tijden. Iedereen kent wel een melodie uit een deel van deze symfonie. De negende is vooral geliefd omdat het staat voor hoop en voor vernieuwing en voor een nieuwe wereld. En dat is natuurlijk de reden dat het vanavond op de lessenaar staat. Als symbool voor een nieuwe start. De afgelopen maanden heeft Nederland zo goed als stilgestaan. Gek eigenlijk, hè? Datgene wat onze samenleving tot samenleving maakte, dat was er gewoon even niet meer. Geen sociaal contact, geen sport, geen concertbezoek, geen wc-papier. En onze bewegingsvrijheid was gewoon even weg. En als er zoiets groots gebeurt, dan heeft dat een gigantische impact op ons als mens. En dat moet vervolgens iets teweeg brengen. Gewoon wachten tot het overwaait en daarna proberen verder te gaan bij het oude, dat is niet goed, dat is onnatuurlijk. En met die gedachte heeft het Noord-Nederlands Orkest midden in de coronatijd een film opgenomen. Juist met deze negende symfonie. En in die film gaan muzici uit het orkest op zoek naar die nieuwe wereld. En kijken ze vooruit vanuit de overtuiging dat de realiteit je dwingt om verbeelding te creëren. Afgelopen 1 juni, op de dag dat de deur in Nederland weer op een kier ging, ging deze film in première om u te vertellen dat het NNO er nog is, sterker terugkomt en met nieuwe programma's komt. Waaronder het volgende. Komend seizoen staat het concert voor fluit en harp van Wolfgang Amadeus Mozart op het programma. Mozart schreef dit werk in opdracht van een fluitspelende graaf en zijn harpspelende dochter. En vandaar dat u dadelijk ook kunt horen dat er allerlei dialogen tussen deze 2 instrumenten plaatsvinden. En dan laat ik het aan u om te horen of er nou liefelijke vader-dochter woorden zijn of dat er ook harde noten gekraakt worden. De solisten van vanavond zijn zeker geen vader en dochter, maar 2 van de jongste leden uit dit orkest. Dames en heren, de fantastische Francesco Gatti en Lauriane Genie.
Komend jaar speelt het NNO de derde symfonie van Robert Schumann. En dat Schumann een muzikaal genie was, daar is iedereen het geloof ik wel over eens. Maar over zijn orchestraties lopen de meningen uiteen. Zo erg zelfs dat er componisten zijn die zo af en toe zijn werk probeerden te verbeteren. Waaronder Mahler. Die zou hebben gezegd, nou, als ik die symfonieën van Robert Schumann nou eens even goed orchestreer, geef ik die aan Alma om te bewaren. En dan heeft zij nog later een appeltje voor de dorst. Want die symfonieën worden goud waard. Nou, dat had hij goed gezien. Schumann die schreef over zijn derde symfonie dat hij bij het componeren ervan de Rijn door zijn hoofd voelde stromen. En die wilde hij verklanken. En vandaar ook de bijnaam Die Rheinische. Vanavond gaat u het vierde deel hiervan horen. En het is een dramatisch en treurig deel. Met af en toe een stomp in je maag van een onverwacht fortepiano uit het orkest. Misschien kenmerkend voor het Rijnlandschap of voor de gemoedstoestand van Robert Schumann. Want 3 jaar na het componeren van deze symfonie probeerde hij zich te verdrinken in diezelfde Rijn.
Elk jaar reist het NNO dwars door de 3 noordelijke provincies voor haar befaamde nieuwjaarsconcerten. Ook komend jaar weer. En nieuwjaarsconcerten staan natuurlijk voor een nieuw begin. Vooruitkijken en het uitspreken van goede voornemens. En is er een betere manier om dat te doen dan met klassiekers zoals die Vleermuis-ouverture van Johann Strauss. En mocht u zo meteen nou denken, ik herken het stuk wel, maar ik ben nog nooit op een nieuwjaarsconcert geweest, dus het zou kunnen, want deze muziek is gebruikt in een van de beroemdste scènes van Tom en Jerry. De scène waarbij ze elkaar verkleed als dirigenten te lijf gaan met bekkens, stukken hout en dynamiet. Dames en heren, die Vleermuis-ouverture.
Dames en heren, u was getuige van een voorproefje van al het moois wat na de zomer komen gaat. En we sluiten af met het vierde deel uit de zevende symfonie van Beethoven. Want in alle consternatie van 2020 zouden we haast vergeten dat het 250 jaar geleden is dat Beethoven werd geboren. En vanwege dit Beethovenjaar speelt het NNO na de zomer deze zevende symfonie. Het was heerlijk om u weer te zien en te voelen en te horen. Dank u wel, dames en heren. Het Noord-Nederlands Orkest onder leiding van Anthony Hermes.
Richard Wagner heeft mij een keer gezegd, muziek is de taal van de passie. Het is heel fijn zo'n gepassioneerd orkest te hebben en het is heel fijn zo'n gepassioneerd publiek te hebben.
heel graag tot ziens in het nieuwe seizoen. Een hele fijne zomer. Dank u wel.